Oké, maar eerst even een belangrijke disclaimer. Ja, want hetgeen wat ik in deze video ga doen is erg risicovol. En als je er geen verstand van hebt, zoals ik ook niet heb, is dit gewoon hetzelfde als gokken. Ik ken mensen die dit meerdere malen zonder kennis hebben geprobeerd en altijd hun geld zijn kwijtgeraakt. Dus van mij even gratis advies voor jullie. Doe dit thuis niet na. Wat je wel mag doen is een blauw duimpje omhoog als je deze video leuk vindt. En even abonneren op mijn kanaal. En mocht je toch zo eigenwijs zijn om wel te gaan daytraden, zorg er dan voor dat je dat altijd eerst met nepgeld doet. En maandenlang boeken leest, video's kijkt en cursussen doet. Dan gaan we nu beginnen met het daytraden van €1000. Ja, maar voordat we dat gaan doen, eerst even wat duidelijke basisinformatie over daytraden. Daytraden kan op verschillende soorten producten, waaronder aandelen, cryptocurrencies, grondstoffen zoals goud en zilver, indexen en forex. Nou, heel simpel gezegd, als jij denkt dat iets omhoog gaat, plaats je een buy order. Denk je dat iets omlaag gaat, plaats je een sell order. En als jij dan na een tijdje de order sluit, betaal of krijg je het verschil. Ik heb een account aangemaakt bij een broker die een leverage hanteert. Oh ja, leverage. Dat was ik nog even vergeten te vertellen. Stel je voor, jij koopt voor $10.000 aan aandelen in Facebook met een leverage van 1 op 10. Dan betekent dat dat jij $9.000 leent van jouw broker en $1.000 zelf inlegt. Nou, waarom is dit interessant? Stel je voor dat dat aandeel van 10.000 met 10% stijgt naar $11.000. Dan heb jij dus $1.000 winst met maar $1.000 inleg. Maar als dat aandeel met 10% zakt, dan betekent dat dat jij $1.000 verlies hebt. En dus al je geld kwijt bent. En ik heb al met wat nepgeld mijn eerste paar trades geplaatst. Want ik dacht, hey, het is altijd handig om het eerst met nepgeld te proberen voordat ik €1000 op mijn account zet. Wow, ik ben dus nog met de demo geld aan het spelen. Maar ik heb hier dus een order geplaatst. En die gaat al omhoog. Oh, nu niet meer. Oh shit. Oh shit. Oké, ik heb niks gezegd. Dat gaat niet goed. Dat gaat niet goed. En ik moet eerlijk zeggen dat alles wat ik tot nu toe heb gedaan echt puur gokken was. Ik had €1000 aan nepgeld. En ik was in de eerste 4 minuten al gelijk €447 kwijt. Daarna €16,57. En omdat mijn geld al bijna op was, besloot ik om nog €10.000 aan nepgeld op mijn account te storten. Wat gewoon gratis is natuurlijk. En toen begon het gokken weer. €48 weg. €6.275 weg. Bijna €500 weg. €82 weg. En €173 gewonnen. En daarom had ik besloten om nog even wat dagen meer de theorie in te gaan van het daytraden. Oké, ik heb ook even besloten dat ik een Instagram story ga maken. Met de vraag of er mensen zijn die mij volgen die goed kunnen daytraden. Want ik moet gewoon nog iets meer informatie hebben over het daytraden. Als je mij niet volgt op Instagram, doe dat dan trouwens ook. Ik heb bijna 10.000 volgers. En dan kan ik eindelijk een swipe-up plaatsen. En dat wil ik al zo lang. Dus dankjewel. Nou, dan is het nu tijd om €1000 op mijn account te storten. En ik ben best een beetje zenuwachtig, want €1000 is voor mij ook heel veel geld. Maar voordat ik dat doe, wil ik nog wel even één ding zeggen. En dat is dat deze video is gesponsord door Bunkbank. Bunk, weer bedankt voor het sponsoren van deze video. Zonder jullie was het niet mogelijk om deze video te maken. Bunk is een mobiele, groene, innovatieve, digitale bank uit Amsterdam die jou helpt om geld, tijd en CO2 te besparen. Bunk is er om jouw leven makkelijker te maken. En gelukkig hebben ze net een nieuwe update gelanceerd, namelijk Bunk Update 16. Wil jij misschien ook ergens in investeren of iets kopen, maar heb je daar nog geen geld voor omdat je te veel geld uitgeeft aan bijvoorbeeld het bestellen van eten op thuisbezorgd? Dan kun je met deze nieuwe update budgetten instellen voor bepaalde dingen. En dan krijg jij een push notificatie op je mobiel en zie je precies hoeveel geld jij nog kan uitgeven voor bepaalde dingen. Ook hebben ze een andere nieuwe functie die heet de autosave en daarmee kun je heel veel geld besparen. Want wat er gebeurt is elke keer als jij iets pint, wordt het naar boven afgerond en dat bedrag wordt op een aparte rekening gezet. Dan heb je eigenlijk niet door dat je aan het sparen bent en dan heb je zo aan het einde van een paar maanden extra bedrag om leuke dingen van te doen. Een account aanmaken is geheel coronaproof. Het kan namelijk gewoon via internet of via de app binnen 5 minuten. En als je dat doet via mijn link in de beschrijving, dan draag je ook nog een stukje mee aan het milieu. Want voor elke nieuwe rekening dat geopend wordt via die link, plant Bunk 10 bomen. Bunk, nogmaals bedankt. En hier gaan we. €1000. €1000. Zo, er staat inmiddels €1000 op. Zoals je hier kan zien, dit is een echt account. Dus deze €1000, die is echt van mij. En ik ga daar heel erg voorzichtig mee doen. Want dit willen we natuurlijk niet kwijtraken. Even kijken. Ja, wat gaan we traden als eerste? Ik ga gewoon wat dingen proberen. En ik hoop jullie zo te zien. Oké.
Eerste trade is geplaatst. Waarom? Geen idee. En nu kan ik wel stoer proberen te praten, maar ik denk dat dit veel resistance is. En daarom deze trend weer omhoog gaat. Geen idee. Ah, yes! 10 cent winst al op deze trade. In de tussentijd heeft Florian op mijn Instagram vooral gereageerd en ik besloot hem even te bellen. Hoi, alles goed? Ja, zeker wel. Hey, nice. Oh, echt? Wow, yo! Dat wist ik niet. Vet, man. Hey, vet hè? Vet. Nee, ik vind het in die zin wel lastig. Maar kijk, weet je, ik ben redelijk ervaren. Ja. Ik heb er maandenlang tijd in gestopt om er in ieder geval kennis op te doen. Ik kan je best een paar tips geven, maar het is niet zo dat ik nu met mijn soort toverstaf zwaai en dat je in één keer al die profits pakt. Nee, dat verwacht ik. Natuurlijk. Nee, dat verwacht ik ook niet. Ja. Maar ik wilde in die zin wilde ik dan 3 tips geven. Dat het inderdaad wel belangrijk is dat je iets van vooronderzoek of educatie volgt. Omdat het een markt is waar je 90% van de retail traders zoals jij en ik gewoon verlies maakt. 90%. In die zin, weet ook, dat is tip nummer 2, weet ook waar je aan begint. Kijk, ik heb dan educatie gevolgd en dat was de eerste 3 maanden heb ik er heel veel tijd, moeite en geld in gestopt zonder dat ik er wat voor terugkreeg. Ja. En en dat is ook een stukje mindset, dat is gelijk tip nummer 3, wat jij zelf ook al zei. Treed niet met je emoties of met je dronken kop. Ook niet aan revenge training doen. Ik denk van, kut, ik heb 4 keer achter elkaar verloren. Ik ben met €1000 gestart, ik heb nu nog maar €460. Ik ga mijn lot size verhogen en ik ga alles weer terugwinnen. En dan in één keer is je €1000 weg. Nee, je treedt echt met je gezonde verstand. En het is ook een stukje mindset. Verder kreeg ik nog wat technische tips van Florian en daarna was het weer tijd om te daytraden. Oké, goed nieuws. We zijn wat uren verder. Het is echt wel 2 of 3 uur later. En zoals je kan zien, heb ik nu €5. €5,30 ongeveer. De leverage op deze broker is vrij laag en daarom heb ik besloten om naar een andere broker over te stappen die een leverage van 1 op 500 hanteert. Dit om meer winst of verlies te krijgen. Close all. Close. Bam. Vanaf hier werd het eigenlijk een heel ander verhaal, want de trades die ik plaatste gingen nu heel snel omhoog en ook heel snel omlaag. Met mijn eerste trade die ik heb geplaatst had ik een verlies van €31,55. En kort daarna had ik een trade met een verlies van €186,64. Gelukkig kreeg ik daarna 2 goede trades, die waren wel meer geluk dan wijsheid. Eentje van €156,99 en eentje van €90,27. En toen ging het echt bergafwaarts. Ik merkte aan mezelf dat ik best wel emotioneel aan het traden was. Hierna heb ik namelijk 3 trades verloren. Eentje van €266,55. Shit. Nee! Oké, jongens, ik heb weer niet goed nieuws. Weer is een trade verkeerd gegaan. €286,55 verlies. Eentje van bijna €30 en eentje van €13,34. En toen kwam ik uit op een totaalbedrag van €704,24. En op dit moment staat er nu nog een Bitcoin trade open en die zit op €41 verlies. En eigenlijk heb ik dus best wel veel geld verloren met deze video. Het had 2 kanten kunnen opgaan. Of ik had winst gehad of ik had verlies gehad. Want ik was echt aan het traden zonder kennis. Ik had graag een video gemaakt waarin ik winst kreeg voor jullie. Maar helaas is dit de realiteit. Als deze video 5000 likes krijgt, ga ik een deel 2 maken. En ik ga ervoor zorgen dat ik dan veel meer kennis krijg in de daytraden. En ik ga jullie dan ook zeker mijn kennis uitleggen. Nogmaals, doe dit alsjeblieft niet na zonder kennis. Ik hoop jullie de volgende keer weer te zien op mijn kanaal. Ik heb leuke dingen in gedachten. Dankjewel iedereen voor de support. Dankjewel nieuwe mensen. En adios.